Shalom geliefde gemeente in de Heer. Ik wil u allen van harte welkom heten in deze nieuwe online zondagdienst van 2 mei. En ik ben blij dat u weer de tijd en de moeite heeft genomen om deze dienst te mogen meemaken en om nieuwe zegen te mogen ervaren. Vandaag wordt Gods woord gebracht door onze voorgangers Pastor Christian Lettelui samen met zijn vrouw. En voordat wij met de dienst gaan beginnen, wil ik u vragen om uw hoofden te buigen en samen met mij te gaan bidden. Hemelse Vader, wij danken u voor deze middag. Wij danken u voor uw goedheid in ons leven, Vader. Op dit moment willen wij de Heilige Geest uitnodigen in ons midden, waar we ook mogen zijn. Bent u met ons, Heilige Geest, en wilt u de dienst zegenen, Vader. Wilt u onze lofprijs en aanbidding zegenen en zalven, die wij zo meteen tot Jezus mogen zingen, Vader. Wilt u zo ook met de voorganger zijn, wilt u hen zegenen en zalven, wilt u hen helpen met uw woord te mogen verkondigen aan ons, Vader. Wilt u ons hartje openen en dat uw woord alleen maar op goede grond in onze harten mogen geplant worden, Vader. Wij leggen dit alles in uw handen. In de naam van Jezus hebben we gebeden met dankzegging. Halleluja. Amen. Ik wil jullie een fijne zondag wensen en God zegen. Halleluja. Wij dienen een almachtige God en zijn naam is machtig. De naam van de Heer is als een toren, een veilige schuilplaats voor wie hem dient. Machtig is de naam van de Heer. Machtig is de naam van de Heer. Machtig is de naam van de Heer, mijn God.
Shalom saudara-saudari di dalam Kristus Yesus. Kini tiba saatnya kita akan memberikan persembahan kita kepada Tuhan yang sudah terlebih dahulu memberikan berkat kepada kita anak-anaknya. Tetapi sebelum kita memberikan persembahan kita, mari kita satu di dalam doa. Kita berdoa. Bapa kami yang ada di dalam surga, kami mengucap syukur Tuhan atas berkat kasih karunia-Mu yang sudah Engkau berikan bagi kami sampai saat ini. Terima kasih tak putus-putusnya Tuhan atas kebaikan-Mu, penyertaan-Mu dan perlindungan-Mu dimanapun kami berada. Tuhan, saat ini kami mau memberikan persembahan kami ini. Kiranya Engkau memberkati persembahan ini dan mengkuduskannya Tuhan, sehingga kami bisa menggunakannya untuk kemuliaan nama-Mu saja. Terima kasih Bapa di surga, inilah doa persembahan kami ini, kami bawa hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Haleluya, amin. De Heer Jezus zoekt de ware aanbidders in geest en in waarheid. Laten wij de ware aanbidders zijn, zolang wij nog leven. Ku buka mataku dan lihat wajah-Mu. Ku terkagum bila ku lihat hidupku dan karya tangan-Mu. Ku tersanjung karena semua yang baik dalam hidupku, itulah karya-Mu. Kau beri kesempatan yang baru dan ku ingin mengenal-Mu Tuhan lebih dalam dari semua yang ku kenal. Tiada kasih yang melebihi-Mu. Ku ada untuk menjadi penyembah-Mu. Bila ku buka mataku dan lihat wajah
Ada semua yang baik dalam hidupku, itulah karyamu. Kau beri kesempatan yang baru, dan ku ingin mengenalmu, Tuhan, lebih dalam dari semua yang ku kenal. Tiada kasih yang melebihimu. Ku ada untuk menjadi penyembahmu, dan ku ingin mengenalmu, Tuhan, lebih dalam dari semua yang ku kenal. Tiada kasih yang melebihimu. Ku ada untuk menjadi penyembahmu, dan ku ingin mengenalmu, Tuhan, lebih dalam dari semua yang ku kenal. Tiada kasih yang melebihimu. Ku ada untuk menjadi penyembahmu. Ku ada untuk menjadi, ku ada untuk menjadi, ku ada untuk menjadi penyembahmu. Haleluya. Kami sembah Kau, Tuhan. Kami sembah Kau. Haleluya. Engkau Raja damai. Kami ingin mengenalmu, Tuhan. Haleluya. Kami sembah Kau, Tuhan. Dari kami Tuhan. Kami banggakan nama-Mu. Haleluya. Terpujilah Engkau. Terima kasih ya Bapa. Dan ku ingin mengenalmu, Tuhan, lebih dalam dari semua yang ku kenal. Tiada kasih yang melebihimu. Ku ada untuk
Haleluya, haleluya. Halleluja, halleluja. Terima kasih Tuhan Wij Yesus danken u, Heer Jezus, buat kesempatan yang luar voor biasa deze geweldige gelegenheid. memberikan kesempatan kepada kami Dat u aan ons allen de gelegenheid geeft untuk bersama-sama beribadah om samen u te mogen dienen. sekalipun lewat media online. Al is het via de media online, Tapi Heer. kami percaya Maar wij geloven Engkau ada bersama-sama dengan dat kami. u met ons allen bent. Terima kasih Tuhan. Wij danken Kami u, sudah Heer. memuji nama We Tuhan. hebben uw naam geprezen. Tiba saatnya kami akan mendengarkan pesan firman Het Tuhan. moment is aangebroken dat wij uw boodschap willen horen. Karena kami percaya Want wij geloven, firman-Mu itu adalah kekuatan bagi uw kehidupan. woord is onze kracht. Terima kasih Bapa. Wij danken u, Dalam Vader, nama Tuhan Yesus in de Kristus. naam van onze Heer Jezus Kami Christus. siap untuk mendengarkan Zijn firman. wij bereid om naar uw woord te horen. Haleluya. Halleluja. Amin, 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 Amin. amin. Puji nama Tuhan, Amin. saudaraku sekalian. Prijs de naam van de Heer, lieve broeders en Senang pada zusters. kesempatan siang hari ini Ik ben blij met deze gelegenheid die wij nog hebben op kita deze middag. boleh berjumpa kembali Dat wij elkaar weer mogen ontmoeten. lewat ibadah online Door de online dienst. pada hari ini. Op deze dag. Saudaraku, waktu berjalan begitu cepat, Broeders en zusters, de tijd is zo snel voorbij di mana gegaan. kita sudah ada lagi di minggu pertama pada bulan Mei. En dat we inmiddels zijn beland op de eerste zondag van de maand mei. Dan saya perlu jelaskan lagi kepada saudara, En ik wil u ook duidelijk maken. untuk sementara ini kita masih tetap menjalankan ibadah online. En nog steeds hebben wij online diensten. Ya, saya mohon saudara sabar. En ik Ya. vraag u ook hierin geduld te Karena hebben. kita percaya semua itu sudah diatur oleh Tuhan. Maar we geloven in één ding, alles, de Heer regelt voor alles. Dan pasti Tuhan akan menyatakan yang terbaik buat kehidupan kita En semua. zeker zal de Heer ook het beste aan ons geven. Saudara bantu dalam doa, Broeders en zusters, blijf bidden. khususnya buat gereja Tuhan, buat jemaat-jemaat Tuhan. En bijzonder voor de kerken en ook voor de gemeente van de Heer. Supaya kita semua tetap kuat di dalam Tuhan. Zodat wij allen steeds sterk mogen blijven in hem. Puji nama Tuhan. Prijs de naam van de Heer. Saudaraku, pada siang hari ini saya akan menyampaikan firman Tuhan. Broeders en zusters, op deze middag wil ik Gods woord meedelen of doorgeven. Yaitu tentang bagaimana kita memahami waktu Tuhan. Is dat wij moeten begrijpen en verstaan hoe Gods tijd werkt of is. Atau kairosnya Tuhan. En wat wij bedoelen is Kairos, tijd van hem. Mari saya mengajak saudara membuka Alkitab kita masing-masing Ik wil met u allen onze Bijbels di openslaan dalam Efesus pasal yang kelima, in Efesius hoofdstuk 5, ayat yang ke-15 sampai ayat yang ke-16. vers 15 tot en met vers 16. Dikatakan demikian bunyi firman Zo Tuhan. zegt Gods woord tot ons allen. Karena itu, Daarom, perhatikanlah dengan saksama. zie dus nauwlettend toe of geef de aandacht hieraan. Bagaimana kamu hidup? Hoe gij wandelt. Janganlah seperti orang bebal, Niet als onwijzen, tetapi seperti orang arif. maar of doch als wijzen of verstandigen. Dan pergunakanlah waktu kairos yang ada. En dat u die gelegenheid nuttig maakt ten nutte maken die er nog is voor ons. Karena hari-hari ini adalah jahat, poneros, Wat? berbahaya. Kairos, maar de dagen zijn kwaad. Poneros. Nah, saudaraku, Broeders en zusters, ketika Rasul Paulus menulis surat ini kepada jemaat yang ada di Efesus, toen apostel Paulus deze brief heeft geschreven, gericht aan de gemeente te Efeze. keadaan jemaat pada waktu itu ada dalam keadaan dunia yang jahat. En de omstandigheden, situatie waarin de gemeente zich bevond, was in kwade tijden. Atau berbahaya, saudara. Kwade wereld, of met andere woorden, gevaarlijke Yang wereld. dapat mengancam kehidupan kerohanian jemaat di En Efesus. dat een bedreiging vormde voor het geestelijk leven van de kerk in Efeze. Sehingga
melalui Paulus Tuhan mengingatkan En daarom- jemaat di Efesus En ini. door Paulus heeft God ook deze kerk doen herinneren of waarschuwen. Untuk memperhatikan dengan seksama bagaimana mereka hidup. Om nauwlettend op te zien of eigenlijk hun aandacht nauwkeurig willen geven daaraan. Hoe ze Dan leven. bagaimana mereka mempergunakan waktu yang ada atau kairos itu. En hoe zij hun tijd eigenlijk goed moeten benutten, zoals het heet, Gods tijd, Kairos tijd. Nah, demikian juga kita sebagai anak-anak Maar Tuhan dit geldt ook voor ons allen als kinderen van God. yang hidup di zaman sekarang ini. En wij leven nu in deze tijd. Kita pun harus berbuat hal yang sama, Maar ook voor ons geldt dit, dat wij dat ook moeten doen. yaitu memperhatikan kehidupan kita dengan seksama. Is dat wij goed op moeten toezien hoe wij eigenlijk leven. Dan mempergunakan waktu yang ada. En daarna, zoals hier staat, onze tijd nuttig moeten gebruiken. Sebab mengapa saudara? Want waarom dan, broeders en Sebab tingkat zusters? kejahatan pada masa sekarang ini Want als wij nu in onze tijd denken, waarin zoveel kwaadheden worden gedaan, sudah jauh lebih jahat, lebih berbahaya pada zaman di mana Paulus hidup. en laten we maar eerlijk zijn, het is niet beter, maar hoe langer, hoe erger, hoe kwader. En in de tijd vergelijking met in de tijd van Paulus. Bahkan kejahatan ini akan semakin bertambah-tambah. En wanneer we dit weten, zal die kwade dingen of erge dingen nog meer gedaan worden. Dan dunia ini akan menjadi kacau, saudara. En op een gegeven moment zal deze wereld ook in een chaos worden. Karena dunia ini sedang menuju kepada akhir zaman. Want wij weten dit, dat deze wereld, deze aarde, richting eigenlijk of al is in de eindtijd. Bahkan baru-baru ini saya membaca satu statement En zelfs dari satu lembaga dunia yang berkuasa. en afgelopen dagen heb ik ook een statement gelezen van een wereldse organisatie die ook machtig is. Mereka akan mencoba untuk memaksa umat manusia En zij zullen proberen, zij zullen trachten dat de mensen untuk bisa beradaptasi dengan suatu tatanan dunia baru atau New World Order. dat de mensen vandaag de dag ook moeten aanpassen aan wat heet de nieuwe wereldorde. Jadi lembaga ini akan mencoba, saudaraku, En deze organisatie zal ook proberen menggiring manusia, umat manusia di dunia ini om eigenlijk de mensen ertoe aan te sporen of die richting te brengen. untuk siap beradaptasi En dat we allemaal klaar moeten zijn om ons te dengan aanpassen. aturan atau tatanan dunia yang baru. Met de regels of de nieuwe wetten van de wereld. Dan di mana akhirnya, saudaraku, En waar zal het dan op eindigen, broeders en mereka juga zusters? akan menuntut setiap orang Kristen En zo zullen zij ook de christenen vragen. untuk tidak boleh percaya kepada Tuhan yang Maha Kuasa. En dat zij de christenen ook ertoe vragen om niet meer te geloven in God die almachtig is. Dan menolak Alkitab sebagai kitab suci. En dat zij dan ook zullen verwerpen eigenlijk de Bijbel als het heilig boek. Jadi saudaraku, kalau kita lihat situasi Dus- keadaannya sekarang ini, Als wij nu goed om ons heen zien hoe de situatie om ons heen is. dunia ini sedang menuju ke sana. De wereld gaat allemaal richting die kant uit. Inilah zaman yang jahat. En dit wordt gezegd, de kwade tijd. Poneros. Zaman yang berbahaya. Gevaarlijke tijd. Nah, saudaraku, berbicara Broeders en memahami waktu Tuhan. En wanneer we nu spreken over het willen begrijpen, kunnen begrijpen Gods tijd, Kita harus mengetahui terlebih dahulu dan zullen we eerst van tevoren moeten weten bahwa hidup
di dalam dunia ini, dat het leven hier op aarde, kita semua terbatas oleh waktu. en dat we allemaal zeer zeker ook begrensd worden door de tijd. Kita semua Wij allemaal, als mensen, terbatas oleh waktu. wij allemaal, alle mensen zijn beperkt of zijn begrensd door de tijd. Nah, secara umum En over het algemeen dikenal dua jenis waktu. kennen wij ook twee vormen of twee soorten van tijden. Yang pertama, saudara, Als kronos. eerste is dat chronos. Kronos artinya Kronos. periode waktu yang tersusun secara kronologis. En de chronos, u weet het is volgens de chronologie en het is allemaal in bepaalde volgorde. Seperti pagi, Zoals de tijd van morgen, siang, de tijd van de middag, sore, ook de tijd van de avond, malam. maar ook tijd van midden in de Itu nacht. adalah periode waktu secara Dat is kronologis. een periode van tijd chronologisch gezien. Sedangkan jenis yang kedua yaitu En kairos. als we nu weer ook over hebben over de tijd, er bestaat nog een kairos-tijd. Kairos itu adalah momentum. En als we spreken over kairos-tijd, dan spreekt dat over het moment op dat moment. Kesempatan En dat is dan voor ons de di gelegenheid. dalam waktu yang kita lewati. In de tijd die wij te besteden hebben, of die wij te besteden hebben. Ya, jika berhubungan dengan kairosnya Tuhan, En als wij nu spreken in verbinding met de kairos-tijd van de Heer, maka hal itu berarti momentum waktu Dan di betekent mana Allah dan betekent dat de tijd of het moment dat God menyatakan jawabannya, zijn antwoord aan ons laat zien, menyatakan karyanya, zijn werk aan ons laat zien, menyatakan kuasanya, zijn kracht of macht aan ons laat zien, menyatakan pertolongannya bagi kita en semua. zijn hulp aan ons allen laat zien, voor ons allen. Orang yang percaya kepada Tuhan. En dat geldt voor de gelovigen in de Heer. Itu kairosnya Tuhan. Dat is Gods kairos. Nah, saudaraku, ada dua hal yang Precies. penting yang perlu kita lakukan. Er zijn eigenlijk twee dingen die belangrijk zijn wat wij zouden moeten doen. Yang saya mau bagikan pada siang hari En ini. wat ik nu op deze middag samen met u wil delen. Supaya hidup saudara dan saya dapat memahami waktunya Tuhan Zodat- dinyatakan dalam kehidupan Zodat kita. u en ik zullen ervaren Gods tijd voor ons, dat Hij aan ons zal laten zien of openbaren. Nah, yang pertama saudaraku di Als sana eerste, dengan jelas broeders en dikatakan, zusters, daar wordt er duidelijk vermeld. karena itu perhatikanlah dengan seksama bagaimana kamu hidup. Daarom ziet nauwlettend toe of geef de volle aandacht daaraan hoe gij wandelt of hoe gij leeft. Dalam setiap hari yang kita lewati, In elke dag van ons leven, ons dagelijks leven, Tuhan menginginkan verlangt de Heer van ons kita semua memperhatikan dengan seksama cara kita hidup di hadapan Tuhan. dat wij erop goed moeten letten, ons dagelijks leven, hoe wij voor God leven. Artinya Dat saudaraku, betekent, broeders en zusters, fokus menjalani kehidupan ini sesuai dengan rencana Tuhan. betekent één ding, dat wij ons moeten focussen op Gods plan voor ons. Bukan hal-hal fisik saja yang harus diperhatikan. Het is niet alleen maar fysieke gedeelte, maar ook het lichamelijk gedeelte. Niet alleen dat, broeders en zusters. Melainkan jauh lebih penting adalah Maar hal-hal verder- yang rohani, saudara. Ver belangrijker is dat geestelijke van ons leven. Sehingga membuat kehidupan anak-anak Tuhan berani untuk percaya dan berani untuk bertindak. En dat maakt dat wij als kinderen van God durven te geloven in God, maar daarnaast ook te handelen in Hem. Jadi tidak ada alasan bagi kita, saudara. Dus daar is geen ander reden of smoes meer over. Kalau saudara dan saya ingin memahami waktu Tuhan dinyatakan di dalam kehidupan kita, Want wij zullen ook moeten begrijpen of achterkomen hoe Gods tijd
voor ons leven werkt of is. Kita harus memperhatikan bukan hanya hal-hal yang jasmani, tetapi jauh lebih penting hal-hal yang rohani. Wij moeten ook toezien, niet alleen maar nogmaals op het lichamelijke of aardse vlak. Nee, maar het gaat veel verder dan dat. Hoe is het met ons geestelijke gesteldheid? Karena kalau untuk hal-hal yang jasmani saja kita bisa mengerjakannya, melakukannya berjam-jam, saudara. Want voor het lichamelijke doen wij ook moeite voor. En zelfs misschien urenlang doen wij er moeite voor. Sudah seharusnya yang rohani, yang jauh lebih berguna, jauh lebih penting, kita juga bisa lakukan. Maar eigenlijk moeten wij daarnaast ook kunnen begrijpen dat meer dan dat is het geestelijke, dat wij daaraan ook moeten voldoen of volbrengen. Mengapa? Karena yang rohani menentukan yang jasmani. Want het is ons binnenste, ons geestelijk leven, bepaalt hoe wij ook in lichamelijk of aardse leven daarna gaan doen. Kalau rohani kita kuat, jasmani kita juga kuat. Als we in het geestelijke, in ons binnenste sterk zijn, dan zal ook goed gaan met ons lichamelijke. Itulah sebabnya mengapa kita harus fokus menjalani kehidupan ini sesuai dengan rencana Tuhan. Waarom moeten wij in ons eigen leven ons focussen op wat Gods plan voor ons allen is? Sebab rencana Tuhan selalu jauh lebih besar, jauh lebih hebat dari setiap masalah dan pergumulan di dalam kehidupan kita. Want Gods plan is nog vele malen groter of vele malen geweldiger dan al de problemen, al de moeilijkheden of al de strijd die wij in ons leven hebben. Fokus. Wij moeten ons leren te focussen Hidup saudara dan saya. in ons eigen leven. Van u en van mij. Perhatikan dengan seksama Met andere woorden, let er goed op. Wat doet, bagaimana kita hidup di hadapan Tuhan. hoe doet u het? En hoe leven wij in ons leven in Gods aangezicht of voor Gods Karena aangezicht? rencana Tuhan di dalam kehidupan kita Want Gods plan voor ons leven jauh lebih besar, is vele malen groter, jauh lebih hebat vele malen geweldiger. dari setiap masalah dan pergumulan yang saudara dan saya hadapi Dat dalam al hidup de kita. strijd, al de problemen of moeilijkheden waar u en ik misschien in kunnen zitten. Di dalam Alkitab saya melihat ada In the seorang tokoh, Zie ik een leider, seorang anak Tuhan vooraanstaande leider, een kind van God, yang bernama Yusuf, saudaraku. een persoon genaamd Jozef. Saya bisa mengatakan, Ik saudaraku, kan hierover Yusuf zeggen, adalah seorang yang memperhatikan kehidupannya dengan seksama. ik kan alleen over één ding zeggen over Jozef, is dat hij goed op zijn eigen leven let. Dia adalah seorang yang fokus kepada rencana Tuhan. Hij was een mens, hij was een persoon die zich focust op wat Gods plan voor hem is. Sekalipun di Alhoewel. dalam kehidupan Yusuf mengalami berbagai pergumulan, tantangan, persoalan. saudara. Alhoewel Jozef je zeker ook te maken had met strijd, met tegenslag, tegenwerking en ja, hindernissen of belemmering. Yusuf dibenci oleh saudara-saudaranya. Ten eerste, Jozef werd gehaat door zijn eigen Yusuf broers. dijual ke Mesir. Jozef werd verkocht in Egypte. Dia menjadi budak di Mesir. En hij werd tot slaaf gemaakt. Ya, in menjadi Egypte. hamba di rumah Potifar. Hij was een dienstknecht in het huis van Potifar. Sehingga Potifar menggoda, istri Potifar menggoda Yusuf, saudara. En wij weten ook dat de vrouw van Potifar hem wilde verleiden of misleiden. Supaya Yusuf jatuh di dalam dosa. Zodat Jozef in zonde zal vallen. Tetapi di dalam semuanya itu Yusuf menjaga hidupnya dengan seksama. Maar ondanks alle dingen wilde Jozef ervoor waken dat hij steeds gefocust bleef op zijn eigen leven. Sekalipun konsekuensinya adalah Yusuf difitnah dan dia masuk penjara. Alhoewel de consequenties daaraan ook verbonden waren. En dat is dat hij zwart gemaakt werd
en daarna in de gevangenis terechtkwam. Dan lama dalam penjara Yusuf 13 tahun, saudaraku. En u weet het misschien. Hoe lang was hij in de gevangenis gestopt? Broeders en zusters, 13 jaren lang. Bukan waktu yang pendek, saudara. 13 jaren lang. Het was geen korte tijd. Tetapi kalau kita melihat kehidupan Yusuf, Maar als we dit weten of onderzoeken hoe het leven van Jozef was sekalipun geweest, dia ada dalam keadaan yang tidak menyenangkan, saudara. alhoewel hij zich bevond in een leven eigenlijk wat toen op dat moment onaangenaam was. Dia tetap fokus kepada rencana Tuhan. Maar toch bleef hij zich focussen op wat Gods plan voor hem betekent. Memperhatikan hidupnya dengan seksama, hidup berkenan di hadapan Tuhan. Hij wilde opletten, hij wilde op toezien dat zijn leven bleef om God te behagen. Sehingga ketika Kairos, momentum Tuhan datang, saudara. Zodat daarna Gods tijd voor hem aanbrak. Kairos tijd, het moment. Tuhan menyatakan karyanya. Tuhan menyatakan pertolongannya dalam kehidupan Yusuf. En dat God zijn werken aan hem wilde laten zien. Of zijn hulp aan hem wilde tonen. Sehingga Tuhan mengangkat Yusuf En zo heeft God ook Jozef opgeheven. menjadi pemimpin di Mesir. Om daarna als leider te mogen zijn in Egypte. Dari sini kita melihat Yusuf sangat mengerti rencana Tuhan dalam hidupnya. En zo weten wij van deze persoon, Jozef, begreep heel goed wat Gods plan voor hem Bahwa was. rencana Tuhan itu lebih besar. Rencana Tuhan itu lebih hebat dari setiap pergumulan dan masalah yang dia hadapi. En dat was, Gods plan was vele malen groter, vele malen geweldiger dan wat hij eigenlijk als mens misschien zou kunnen zien. Fokus. Het gaat hier om de focus. Perhatikan dengan seksama. En dat wij er zelf op goed moeten letten. Bagaimana kita hidup di hadapan Tuhan. Hoe leven wij, broeders en zusters, voor Gods aangezicht. Sehingga kita dapat memahami Zodat wij daarna ook zullen verstaan. Kairos Tuhan. Wanneer de tijd aanbreekt. Pasti akan dinyatakan di dalam kehidupan. Kairos tijd van God. Laten zien of tonen. Dalam Roma pasal yang kelima. In Romeinen hoofdstuk 5. Ayat yang ketiga sampai ayat yang kelima dikatakan demikian firman Vers Tuhan. 3 tot en met vers 5 zegt Gods woord iets tot ons. Dan bukan hanya itu saja. En niet alleen dat. Kita malah bermegah juga dalam kesengsaraan kita. En niet alleen hierin. Maar wij roemen ook in de verdrukking. Karena kita tahu Omdat wij dit weten. bahwa kesengsaraan itu menimbulkan ketekunan. Daar wij weten dat de verdrukking volharding Dan uitwerkt. ketekunan menimbulkan tahan uji. En de volharding beproefdheid uitwerkt. Dan tahan uji menimbulkan pengharapan. En de beproefdheid hoop uitwerkt. Dan pengharapan tidak mengecewakan. Haleluya. En de hoop die daarna zal zijn, maakt niet beschaamd. Karena Halleluja. kasih Allah telah dicurahkan di dalam hati kita oleh Roh Kudus yang telah dikaruniakan kepada kita. Omdat de liefde Gods in onze harten uitgestort is door de Heilige Geest. Sekali lagi saya mau mengatakan, mau mengingatkan kepada kita Ik semua wil u laten herinneren bahwa rencana Tuhan Dat Gods lebih plan. besar dari masalah dan penderitaan yang sedang kita alami dat saat Gods ini. plan vele malen groter, vele malen geweldiger is, ondanks al de strijd of de problemen of moeilijkheden. Dan Tuhan mempunyai rancangan indah atas hidup kita. En één ding mag voor u duidelijk zijn, dat God het beste of het mooiste plan heeft voor ons Kita leven. harus memperhatikan hidup kita dengan seksama bagaimana kita hidup En di de hadapan vraag is Tuhan. dit, leven wij wel in aandacht of eigenlijk gericht
op wat God wil is, hoe wij leven. Fokus menjalani hidup ini sesuai Fokus. dengan rencana Tuhan. Gefocust in ons leven, dit leven leiden, maar naar Gods plan voor ons. Saya percaya saudara, Ik geloof hierin. broeders en setelah zusters. kita melewati setiap masalah dan peristiwa dalam hidup Nadat ini, we over al de strijd, moeilijkheden, of zelfs ook problemen overheen zijn gegaan, maka kita mampu membuat kehidupan ini dapat memahami kairos Tuhan. dan zullen wij daarna ook kunnen begrijpen het moment van God voor ons, Gods kouderstijd. Amin. Amen. Haleluya. Halleluja. Itulah sebabnya saudaraku, En daarom, broeders en firman zusters, Allah mengatakan, Gods woord zegt dit tot ons. perhatikan dengan seksama Ziet nauwlettend toe of geef de volle aandacht aan. bagaimana kita hidup di hadapan Tuhan. Hoe leven wij eigenlijk? Hoe staan wij eigenlijk in het leven, maar in Gods ogen? Yang kedua, En de tweede, di sana dikatakan, en daar staat ook verder, pergunakanlah waktu yang ada. benut de tijd die er nog voor ons is. Untuk apa? Untuk Waarom? berbuat baik. Waarom en waarvoor? En dat is om goede werken te verrichten. Mari saya mengajak saudara Kom. membaca di dalam Galatia 6. Kom, laat u en ik even lezen, Galaten hoofdstuk 6. Galatia 6 ayat 9 sampai 10 berkata, Galaten hoofdstuk 6, vers 9 tot en met 10 zegt ons: janganlah kita jemu-jemu berbuat baik, laten wij niet moe worden om goed te doen. karena apabila sudah datang waktunya kairos, Want wanneer straks het eenmaal de tijd is, zijn tijd, Gods kairos tijd voor kita ons, akan menuai jika kita tidak menjadi lemah. zullen wij dan ook oogsten als wij niet verslappen. Karena itu, Daarom selama masih ada kesempatan bagi kita, laten wij dus, omdat de gelegenheid er nog is voor ons, marilah kita berbuat baik kepada semua orang, tetapi terutama kepada kawan-kawan kita. daarom seiman. laten wij dus de gelegenheid gebruiken of benutten, doen wat goed is voor ons allen, maar in het bijzonder voor onze geloofsgenoten. Saudaraku yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, Lieve broeders en zusters in de Heer Jezus. pesan saya sebagai hamba Tuhan, Mijn boodschap voor u als dienaar van de Heer: teruslah menabur kebaikan. blijf steeds zaaien de goede dingen. Jangan berhenti menabur yang baik. Blijf steeds zaaien het goede zaad en houd daar niet mee op of stop niet daarbij. Jangan kita jemu-jemu berbuat baik. Laten we niet beu worden, of met andere woorden, moe worden van goed te doen. Karena apabila sudah datang waktunya, kairosnya, Want straks zal er ook komen die Kairos tijd, zijn tijd voor ons. kita pasti menuai. Dan Haleluya. zullen we allen ook zeker, straks het woord, oogsten. Nah, Halleluja. sesungguhnya firman Tuhan berkata, apa saja yang kita tabur, pasti itulah yang akan kita tuai. Met andere Saudara. woorden zegt het woord ons dit. Wat wij ook maar zaaien in ons eigen leven, zeer zeker zullen wij daarvan ook de oogst binnenhalen of oogsten. Jika kita mau menabur, mau menerima tuaian yang baik, Als wij goede oogst of grote oogst willen binnenhalen, maka kita juga harus bersedia menabur perkara-perkara yang baik. dan zullen wij ook bereid moeten zijn, klaar moeten voor staan om vele goede dingen te Saya zaaien. percaya dengan menabur kebaikan dan tidak jemu-jemu berbuat baik, Roh Kudus akan menolong kita. Ik Saudara. geloof wanneer wij goede dingen willen zaaien in ons leven, dan zal de Heilige Geest ons bijstaan of te hulp schieten. Untuk saudara dan saya dapat memahami waktu Tuhan. Zodat wij daarna ook zullen begrijpen of verstaan wat Gods tijd is
of wanneer Gods tijd is voor ons. Firman Allah dengan jelas berkata, Het mogen duidelijk zijn voor ons in zijn barang woord. siapa menabur dengan mencucurkan air mata, Wie zaait in tranen zelf, pasti dia akan pulang dengan sorak-sorai, menuai dengan sorak-sorai. zeker zullen wij naar huis gaan, onze schoven binnenhalen met gejuich, met gejubel. Tidak ada yang sia-sia apabila di dalam kehidupan saudara dan saya melakukan untuk menabur perkara-perkara yang Er baik. is niets voor ons wat te vergeefs is of voor niets is wanneer wij willen zaaien, maar wat heet zaaien in de goede dingen. Saudara, di dalam Alkitab, di dalam 1 Raja-Raja 17, Zo kunnen wij ook verder lezen in de Bijbel in 1 Koningen 17. ayat 7 sampai ayat yang ke-9, En er staat iets geschreven, vers 7 tot en met vers 9. kita lihat di sana ada seorang janda di Sarfat. Daar zien wij het leven van de weduwe van Sarfat. Dikatakan demikian bunyi firman Tuhan. Zo luidt Gods woord voor ons. Tetapi sesudah beberapa waktu, Maar na verloop van tijd sungai itu menjadi kering sebab hujan tiada turun di negeri itu. droogde de beek uit, droogde de rivier uit, omdat er geen regen in het land gevallen was. Maka datanglah firman Tuhan kepada En Elia. toen kwam het woord des Heren tot hem, tot Elia. Bersiaplah, Maak u klaar. pergi ke Sarfat yang termasuk wilayah Sidon. Maak u gereed, ga naar Sarfat dat aan Sidon Dan behoort. diamlah di sana. En blijf daar. Ketahuilah, aku telah memerintahkan. Lihat, En houd daar verblijf. Zie, ik heb daar geboden. saya menarik sekali. Ini menarik Dat is perhatian wat saya. mijn Saudara. aandacht heeft getrokken, broeders en Dari zusters. sekian banyak orang yang tinggal di Sarfat, Van zoveel mensen in die tijd die leefden in Sarfat. pilihan Tuhan jatuh kepada seorang janda. Gods keuze van al die mensen was gevallen, was gekomen Lihat, op die ene weduwe. sekalipun Alhoewel, janda ini tidak tahu bahwa dia dipilih oleh Tuhan untuk memberi makan Nabi Elia. alhoewel die weduwe van tevoren ook helemaal niets wist, van tevoren, Ja. dat Gods keuze Ja. letterlijk op haar is gevallen om de profeet eten te geven of voedsel te geven. Tidak dikatakan di dalam Alkitab bahwa hari-hari sebelumnya ada seorang malaikat datang kepada janda di Sarfat ini. Tidak dikatakan, Daar staat saudara. nergens in de Bijbel van tevoren is geschreven dat zoveel dagen van tevoren er misschien iemand of een engel zou komen en dit aan haar zou berichten. Geen sprake van. Sekali lagi, tidak Nogmaals. dikatakan. Er is helemaal niks van Artinya melk. janda ini Niks tidak gesproken. menahu sama sekali Met bahwa andere hidupnya dipilih oleh Tuhan. Deze Lihat, saudara. weduwe had van tevoren nooit geweten dat haar leven letterlijk is uitgekozen door God alleen. Dari sini kita melihat Van hieruit moeten wij zien. ketaatan. Wij zullen zien hoe haar gehoorzaamheid was. Ketaatan. Wij willen zien hoe haar gehoorzaamheid was. Ketaatan untuk apa? Ketaatan Gehoorzaam. untuk menabur, untuk melakukan perkara-perkara yang baik. Gehoorzaamheid waarin, en dat is om te willen zaaien het goede in haar eigen leven. Firman Tuhan berkata, ketahuilah aku, Tuhan, telah memerintahkan seorang janda untuk memberi engkau makan. En Lihat, God saudara. zelf spreekt door zijn mond, weet dit één ding, dat ik iemand, een weduwe, heb geboden om u voedsel te Nah, geven. saudara, Broeders en zusters, yang lebih uniknya lagi, het gaat nog veel verder, het is zo uniek hierin. pada masa kelaparan, pada masa kekeringan, Juist in de tijd van droogte, juist in de tijd van hongersnood, Tuhan menyuruh Elia untuk pergi ke rumah seorang janda
Ini bukan janda kaya, saudaraku. Ini janda miskin. En de Bijbel Bayangkan zegt coba. heel duidelijk daarover. En Elia moest naar die weduwe gaan. Maar wij weten, dit staat in de Bijbel. Het gaat niet om een rijke weduwe. Maar het gaat juist om een arme weduwe. Tegenovergesteld. Secara manusia. En als wij dit lezen, dan zullen wij denken, menselijk gezien, Apa salah Tuhan memilih orang? dan zullen wij meteen denken als mens, heeft God de verkeerde keuze gemaakt? Seharusnya mesti janda yang kaya, saudara. Want eigenlijk moeten wij wel lezen dat het om een rijke weduwe Yang bisa kasih makan Elia. die in staat is om ook Elia eten te geven. Tetapi kalau seandainya itu janda kaya, ceritanya akan berbeda. Maar als het zo zou zijn dat het om een rijke weduwe zou gaan, dan zal de hele verloop verder daarvan, het verhaal heel anders zijn. Ceritanya akan berbeda, Dan saudara. zal het verhaal heel anders worden. Dan kita tidak akan melihat mujizat di sana. Dan zullen wij ook onmogelijk over een wonder lezen daar. in die Saya plaats. percaya Tuhan geloof hierin. tidak pernah salah. Ik geloof alleen één ding. God maakt nooit de verkeerde keuze of verkeerde besluit. Amin, saudara. Amen. broeders en Tuhan zusters. tidak pernah salah. God maakt nooit eigenlijk één fout. Di sini met ons. juga dituntut ketaatan Elia. Maar hierin wordt ook gevraagd de gehoorzaamheid, maar ook van Elia. Untuk dapat mendengar suara Tuhan bagi hidupnya. Om te willen horen of open te staan voor Gods stem voor hem. Jadi Tuhan mau membuktikan Dus God zal bewijzen. tidak ada campur tangan manusia. Tuhan sendiri sanggup mencukupkan kebutuhan Elia. Daar was geen Halleluja. enkel bemoeienis overhand van een mens hierin, maar letterlijk God was diegene die hen beiden zal voorzien. Dan saudaraku, kita tahu semua bahwa Dan janda betul. ini hanya memiliki sedikit minyak dan tepung segenggam, saudara. En de Bijbel staat hier ook verder vermeld dat deze weduwe alleen nog een klein beetje olie en een klein beetje meel had. Kalau mereka olah itu tepung menjadi makanan, habis mereka makan, selesai, mereka tinggal tunggu waktu kelaparan dan mati saat itu. En wanneer ze daarvan ook iets zouden bereiden, daarvan een brood zou klaarmaken, dan kunnen ze beiden misschien alleen nog maar van eten. En daarna zouden zij dan moeten wachten op de dood. Tapi saat itu saya melihat Maar wij kunnen ook lezen. ketaatan daripada janda ini. Maar we zien ook hierin de gehoorzaamheid van deze arme weduwe. Ketika Elia meminta makanan dari janda ini, En toen Elia vroeg om een beetje brood of voedsel van deze weduwe, janda ini memberikan apa yang ada padanya, diberikan kepada hamba Tuhan ini, Elia. en deze weduwe heeft daaraan gehoor gegeven dat zij bereid heeft om dit ook aan Elia te Janda geven. ini En Dina. sudah menabur hal yang baik. En hierin weten wij dit, dat deze arme weduwe juist de goede dingen heeft gezaaid. Saudara, firman Allah ya dan amin. Broeders en zusters, Gods woord is nog steeds ja en Kita lihat amen. ketika Wij janda zien ini dengan rela hati menabur hal yang baik, Deze- memberikan apa yang dia miliki kepada Nabi Deze Elia. weduwe met bereidheid, eigenlijk met heel haar hart, iets te geven, maar dan aan Elia, de dienaar van Elia. Momentum Tuhan, kairosnya Tuhan. Zo was daar daarna het moment Gods korenstijd voor haar. Menurut kairosnya Tuhan, En volgens of naar Gods kairostijd janda ini bersama anaknya dicukupkan oleh Tuhan. werd deze weduwe tezamen met haar kind eigenlijk
voorzien door God. Sampai masa kekeringan, masa kelaparan itu selesai, janda ini dipelihara oleh Tuhan. Totdat de Haleluya. hongersnood, de droogte voorbij was, werd deze weduwe met haar kind door God zelf ook voorzien. Halleluja. Apa yang kita tabur, Wat pasti wij zullen kita zaaien. akan menuai. Wat wij zelf zaaien, zullen wij daarna ook zelf mogen maaien. Jangan Oogsten. jemu-jemu berbuat baik, Wees niet saudaraku. moe of wees niet beu om iets goeds te willen zaaien. Jangan jemu-jemu menaburkan perkara-perkara yang baik. Wees niet moe of beu om goede dingen te zaaien. Saudaraku, apa yang kita lakukan jika kita tahu bahwa setiap perbuatan kita selalu mengandung sebab akibat? En wat wij ook kunnen doen of mogen doen, wij weten dit inmiddels wel, dat wat wij ook doen, daaraan ook consequenties of gevolgen zijn verbonden. Pastinya, En zeer zeker untuk is het. segala kebaikan dan kebenaran yang kita tabur, En dat geldt ook voor al die goede dingen of het goede zaad dat wij gezaaid hebben. akan datang waktunya kita pasti akan menuai. Er zal een moment komen of aanbreken dat wij zelf zeker zullen oogsten of maaien. Mungkin kita sudah lupa Misschien zijn we zelf ook vergeten dengan apa yang pernah kita tabur, met saudara. in de dingen wat wij zelf gezaaid hebben. Tetapi saya mau katakan pada siang Maar ik hari wil ini, tot u dit zeggen Tuhan deze middag. tidak pernah lupa dengan apa yang saudara pernah tabur. Al mogen wij zelf ook vergeten wat wij zelf gezaaid hebben, maar God is nooit vergeten wat u hebt gezaaid. Percayalah saudara, Geloof Tuhan erin. akan membalas setiap Heer. taburan, setiap kebaikan yang saudara pernah De lakukan. Heer zal u een rekenschap brengen. En alles wat u hebt gezaaid in uw eigen leven, dat zal zeker ook gevolg of Di consequenties zijn. hadapan Tuhan Voor Gods ogen tidak ada yang sia-sia is niks eigenlijk voor niets. kalau kita melakukannya. Wanneer wij dat willen doen, Menabur hal-hal yang baik, goede dingen zijn, melakukan hal-hal yang baik goede daden verrichten. untuk kemuliaan Tuhan. Maar dan gaat het wel voor de naam van de Heer. Tidak ada yang sia-sia. Voor de Heer, dan pas zal het niet voor niets zijn. Kita pasti akan menuai Zeer tepat zeker. pada waktunya. Zeer zeker zullen wij alles ook oogsten op tijd. Seorang hamba Tuhan berkata, En een dienaar van de Heer die zei, selama masih ada kesempatan zolang wij allen nog de gelegenheid krijgen untuk menabur kebaikan, om goede dingen nogmaals te zaaien, kerjakanlah dengan sungguh-sungguh. doe dat, maar met heel uw hart. Ingat saudaraku, Denk eraan, broers en zusters. semua ada kairos, ada waktunya. Alles heeft zijn tijd. Maar in alles is ook Gods tijd, Kairos tijd verbonden. Setiap taburan-taburan kebaikan yang kita lakukan, pasti kita juga akan menuai hal-hal yang baik. Alles, alle dingen wat wij zelf gezaaid hebben, zullen wij daarna ook oogsten of maaien. Tuhan Yesus memberkati. De Heere Jezus zegent u allen. Mari saudara kita berdoa kepada Kom, Tuhan. laten wij samen bidden tot de Heer. Terima kasih Tuhan. Wij danken u, Heer. Kami belajar untuk memahami waktumu dalam hidup En het ini. is de tijd dat we nu moeten leren hoe uw tijd werkt, hoe uw tijd is Oh, voor ons. firman-Mu luar biasa. Uw woord is geweldig. Firman-Mu mengajar Uw kami woord leert ons ook untuk daarbij. kami memperhatikan hidup ini dengan seksama di hadapan Hoe Tuhan. wij zelf er goed op moeten toezien hoe wij leven
voor uw aangezicht. Fokus menjalani hidup ini sesuai dengan rencana Tuhan. Wij moeten ons focussen, maar focussen op wat Gods plan of uw plan voor ons is. Dan kau juga mengajar kami En u leert ook untuk tidak jemu-jemu menabur hal-hal yang baik. ons allen dat wij niet beu of moe moeten raken van goede dingen te Karena zaaien. firman-Mu berkata, Want uw woord zegt dit. barang siapa menabur hal-hal yang baik, Wie goede pasti dingen akan zaait, menuai hal-hal yang baik wie juga. het goede zaait, zal zeker ook de goede dingen oogsten of maaien. Dengan melakukan ini kami dapat memahami En door deze dingen te willen doen, zullen wij daarna pas ook begrijpen kairos. hoe uw tijd werkt. Kairosnya Tuhan. Lupa apa yang kami tabur. Misschien zijn we al lang vergeten wat wij ooit in ons eigen leven gezaaid hebben. Tetapi Tuhan tidak pernah lupa. Maar uw Heere zal dat Engkau nooit vergeten. melihat, U ziet Engkau alles. mengetahui U semua. weet alles van ons, Heer. Dan kami bersyukur En wij zijn dankbaar. kalau kami ada sampai saat Wanneer ini. wij nog steeds mogen zijn tot op dit Ini moment. semua terjadi karena taburan-taburan yang kami sudah lakukan di En waktu-waktu dat yang kan ook lalu. alleen maar plaatsvinden of gebeuren wanneer wij ook iets in het verleden gezaaid hebben. Kami ada di dalam pemeliharaan Tuhan. En dat wij nog steeds door u verzorgd Kami worden. ada dalam perlindungan En dat Tuhan. wij nog steeds door u beschermd Dan worden. kami percaya En wij geloven rencanamu pasti akan dinyatakan dalam setiap dat kehidupan. uw plan voor ons allen zeker geopenbaard, zeker getoond zal worden. Terima kasih Tuhan Yesus. Wij danken u, Heer Jezus. Tuhan, tiba Heer. saatnya kami akan mengambil bagian di dalam perjamuan Het Tuhan. moment is aangebroken dat wij willen deelnemen aan uw heilige avondmaal. Di hadapan kami ada roti dan air Voor anggur. ons is het brood en de wijn. Berbicara tubuh dan darah Dat Tuhan. spreekt over uw lichaam en uw bloed. Tuhan memberkati. Heer, zegen Di het dalam ons. nama Bapa, In de naam van de Vader, Putra, de Zoon dan Roh Kudus. en de Heilige Di Geest. dalam nama Tuhan Yesus In Kristus. de naam van onze Heere Jezus Christus. Berkati tubuh dan darahmu Zegen het brood en de wijn. sebagai tanda persekutuan. Uw lichaam en uw bloed als teken van gemeenschap met u Kehidupan hebben. kami sebagai umat Tuhan Van ons leven als uw volk. lebih dekat, lebih intim. En dat wij dichter tot u mogen komen, naderen, meer intiemer met u willen zijn. Terima kasih Bapa di sorga. Wij danken u, Hemelse Terima Vader. kasih. Wij danken u. Kami siap Wij zijn bereid untuk menerima makan dan minum tubuh dan darah om te Tuhan. ontvangen uw lichaam en uw bloed. Dalam nama Tuhan Yesus In de Kristus. naam van onze Heer Jezus Christus. Haleluya. Halleluja. Amin, amin, amin. Amin. Saudaraku yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, Geliefde broeders en zusters in de Heer saya Jezus. percaya saudara sudah mempersiapkan di rumah saudara masing-masing Ik geloof dat u in uw eigen huis ook voor uzelf hebt klaargemaakt. roti dan air anggur, Het brood en de wijn. di mana kita akan bersama-sama makan En dan dat wij minum samen daarvan zullen eten en drinken. di dalam hadirat Tuhan. In Gods Mari aangezicht. saya mengajak saudara Kom, mengangkat roti pada tangan kanan saudara melebihi atas kepala. ik wil dat u met mij samen het brood opheft boven ons hoofd. Kita hormati tubuh Tuhan. En daarmee willen wij ook eren het lichaam van onze Heer. Yang sudah dipecah-pecahkan Dat verbroken was geweest of dat verbrijzeld was geweest di Golgota. op Golgotha. Sebab apa yang telah kuteruskan kepadamu Want zelf heb ik bij overlevering van de Heer ontvangen telah aku terima dari Tuhan. wat ik u weder overgegeven heb. Yaitu bahwa Tuhan Yesus pada malam waktu ia diserahkan Dat de Heer Jezus in de nacht waarin hij werd overgeleverd, mengambil roti
een brood nam, Dan sesudah itu ia mengucap syukur atasnya. de dankzegging uitsprak, Ia memecah-mecahkannya dan het berkata, brak en zeide, inilah tubuhku yang diserahkan bagi kamu. dit is mijn lichaam voor u. Perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku. Doe dit tot mijn gedachtenis. Mari saudara, Kom, broeders en kita zusters, makan dengan percaya. wij willen eten in geloof. Dalam nama Tuhan Yesus In de Kristus. naam van onze Heere Jezus Christus. Makanlah. Laten wij eten. Terima kasih Tuhan Yesus. Wij danken u, Heer Jezus. Terima kasih Tuhan. Wij danken u. Engkau sungguh baik. U bent werkelijk goed voor ons. Amat baik. Zeer goed voor ons. Terima kasih. Terima kasih. Wij danken u, Heer. Mari kita angkat cawan pada tangan kanan kita. Kom, laten wij Melebihi ons een atas beetje kepala. opheffen in onze rechterhand boven ons hoofd. Kita hormati darah Tuhan En daarmee willen wij eren het bloed van onze yang Heer. sudah tercurah Dat Hij heeft di gevloeid Golgota. op Golgotha. Dia lakukan ini semua Hij heeft dit alles willen doen. karena dia mencintai hidup saudara. dan Omdat hidup Hij van u en mijn leven houdt. Demikian juga ia mengambil cawan sesudah makan lalu berkata, Evenzo ook de beker nadat de maaltijd afgelopen was. En hij zeide, cawan ini adalah perjanjian baru yang dimateraikan oleh darahku. deze beker is het nieuwe verbond in mijn bloed. Perbuatlah ini setiap kali kamu meminumnya menjadi peringatan akan aku. Doe dit zo dikwijls gij die drinkt tot mijn gedachten. Mari saudara kita minum Kom, broeders en zusters, laten wij bersama-sama drinken. dalam nama Samen. Tuhan Yesus In de Kristus. naam van onze Heer Jezus Christus. Minumlah. Laten wij drinken. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Halleluja. Oh, terima kasih Wij Tuhan. danken u, Heer. Terima kasih Wij danken u. kalau kami ada sampai saat ini. En dat wij nog steeds mogen leven tot op dit Ini moment. semua karena anugerahmu. Het is alleen door Ini uw semua karena genade voor ons. kebaikanmu. Het is alleen vanwege uw goedheid Ajar voor kami ons. untuk hidup di dalam waktumu Tuhan. Leert ons, Heer, om te leren verstaan in uw tijd te Memahami leven. waktu Tuhan. Te begrijpen uw tijd voor ons. Sekalipun kami belum mengerti, bahkan tidak mengerti. En soms kan het zijn dat we niet begrijpen of helemaal niet Tetapi begrijpen. kami mau taat. Maar wij willen gehoorzaam zijn Kami aan mau u. taat. Wij willen gehoorzaam zijn aan u. Karena kami percaya. Want wij geloven. Waktumu bukan waktu kami. Uw tijd is niet onze menselijke tijd. Pasti akan dinyatakan di dalam kehidupan En kami. zeer zeker zal dat ook geopenbaard worden in ons leven. Terima kasih Bapa di Wij sorga. danken u, Terima onze Vader. kasih. Wij danken. Engkau sungguh baik, U amat bent baik goed, zeer goed di dalam kehidupan ini. voor ons leven. Dalam nama Tuhan Yesus In Kristus. de naam van onze Heer Kami Jezus sudah Christus berdoa sambil mengucap hebben wij syukur. gebeden in dankzegging. Haleluya, haleluya. Halleluja, halleluja. Amin, amin, Amen. amin, amin. Puji nama Tuhan, saudara Prijs de naam sekalian. van de Heer, lieve broeders en zusters. Sebentar, jam 4 sore, Straks om 4 uur in de namiddag ada ibadah online is anak-anak er sekolah minggu. dienst online zondagschool. Ya, saya mengajak En para ik wil orang tua u als ouders zijnde ook hierin aansporen. membawa anak-anaknya Breng uw eigen kinderen untuk ikut dalam ibadah anak-anak om sekolah. ook hier aan deel te nemen aan de Saya zondagschool. percaya, saudaraku, En ik geloof Roh hierin Kudus één bisa ding, menjamah anak-anak. dat de Heilige Geest onze kinderen Roh zal Kudus aanraken. menjamah
De Heilige Roh Geest Kudus raakt hen aan. memimpin, membimbing De kehidupan mereka. Heilige Geest leidt hen, brengt hen verder in Dan de saya vrede. berdoa Roh En ik Kudus bid juga memakai guru-guru sekolah minggu Dat ook de Heilige Geest de zondagschool leiders untuk menjadi gebruiken. berkat buat anak-anak ini. Om als kanaal van zegen te mogen zijn voor deze kinderen. Puji nama Tuhan. Prijs de naam van de Heer. Saudaraku, seperti apa yang di awal saya sudah katakan Zoals ik in het bahwa begin heb gezegd, kita belum bisa untuk bersama-sama beribadah di dalam gedung gereja. is dat wij nog steeds niet in kerkgebouw kunnen gebruiken. Dan saya mohon supaya kita semua sabar, En ya. ik vraag u, heb geduld hier. Sabar ya, Heb geduld. kita gereja berjalan menurut waktu Tuhan. En wij als kerk kunnen niet zomaar in zelf wandelen of in onszelf, maar wij moeten naar Gods tijd Karena wandelen. waktu lopen. Tuhanlah waktu yang terbaik buat kita. Maar één Ya. ding is, Gods tijd is de beste Biarlah tijd kita voor ons. saling mendoakan, Laten wij niet vergeten voor saling elkaar mendoakan. te blijven bidden. Karena saya percaya Want ik geloof, kalau kita semua saling mendoakan, di situ letak kekuatan dan kuasa Tuhan pasti dinyatakan. en wanneer wij met elkaar verbonden mogen zijn, maar dan in gebed, daar zal Gods kracht schuilen, of daar zal Gods kracht zijn. Ya, jadi saudara, Dus sabar, broeders en kita zusters, menunggu heb waktu geduld. ya, kapan kita bisa beribadah di gereja wanneer kembali, ya. wij dan ook de gelegenheid of de tijd zullen krijgen om een gebouw weer te mogen gebruiken. Tetapi di bulan Mei ini, Maar in deze maand ya, mei, karena sudah mulai ada versoepeling, ya, omdat u weet dat er ook Kelegaan. inmiddels versoepelingen ya, zijn, jadi kita akan mulai dengan Bible study. dan zullen wij ook met de Bijbelstudie verder gaan. Ya, jadi nanti hari Jumat Dus tanggal vergeet niet, 7 Mei op de vrijdag 7 mei ya ada Bible study online is er weer Bijbelstudie online. jam 7 malam. Om 7 uur Ya, s'avonds. kita akan melanjutkan pelajaran Alkitab Wij dari willen verder gaan met de surat Paulus Bijbelstudie. kepada jemaat yang ada di Filipi. Wij waren bezig met de brief van Paulus aan de kerk in Filippi gericht. Jadi saudaraku, Dus tanggal 7 Mei hari Jumat, vergeet niet, op de vrijdagavond 7 ya, mei. kita akan kembali mengadakan Bible study jam 7 malam. Om 7 uur s'avonds. Puji Tuhan. Ya. Prijs de Heer. Puji Tuhan. Mari kita Kom. akan tutup ibadah kita Wij willen pada ons hari niet ini. sluiten voor deze dag. Mari saudara kita Kom, berdoa broeders en bersama-sama. zusters. Laten we Bapa, samen terima bidden. kasih Vader, wij danken u buat kesempatan yang Engkau berikan di dalam kehidupan ini. voor elke gelegenheid die u nog steeds geeft aan ons. Kami masih bisa beribadah En dat wij u steeds mogen dienen. sekalipun secara online. Al is het online. Tapi kami percaya, Maar wij geloven kami tetap merasakan kuasa ibadah itu. dat wij weten en voelen de kracht van u te Baik dienen. kami yang ada di tempat ini, En voor ons allen die er zijn in maupun deze plaats. jemaatmu yang ada di rumah masing-masing. Maar ook voor uw volk dat er is in een eigen Kami huis. percaya Engkau adalah Tuhan omnipresent. Wij geloven dat u alomtegenwoordig bent, overal Engkau aanwezig. ada di mana-mana. Engkau ada di segala tempat. Engkau ada di segala waktu. U bent in alle plaatsen, in alle tijden aanwezig. Haleluya. Halleluja. Sebabnya hambamu berdoa buat anak-anakmu yang sakit saat Daarom ini. u dienaar wilt ook bidden voor de kinderen die ziek zijn op dit Oh, moment. dalam nama Yesus. In de naam van Dalam nama Jezus. Yesus. In de naam van Saudara Jezus. bisa taruh tangan kananmu pada tubuhmu yang sakit. Leg uw hand, uw misschien de rechterhand op het zieke gedeelte van uw lichaam. Saya percaya kalau saudara sungguh-sungguh percaya, Ik geloof wanneer u zelf ook geloof hebt. tangan Tuhan sanggup menjamah dan menyembuhkan segala sakitmu. Dat Gods hand, zijn hand machtig is om u aan te raken, maar ook u te genezen. Kuasanya tidak pernah berubah. Zijn kracht is nooit veranderd. Dulu, sekarang, bahkan sampai Vroeger, selama-lamanya. nu en tot in alle eeuwigheid. Itulah sebabnya Tuhan daarom, Yesus Heer Jezus
Jamah segala sakit penyakit. Raak hen allen aan. Dalam nama Yesus. In de naam van Dalam nama Yesus. In de naam van Tuhan Jezus. pulihkan. Heer, wilt u hen Oh, herstellen. haleluya. Halleluja. Kalau saat ini anak-anakmu sedang mengalami pergumulan Als op dit moment uw kinderen dalam strijd hebben, pekerjaan, misschien op het werk, dalam rumah in het tangga, gezin, kehidupan anak-anak mereka. leven misschien van hun kinderen. Oh, dalam nama In Yesus, de naam van Tuhan Jezus. campur tangan. Wilt u bemoeienis Tuhan zien hebben? nyatakan kuasa-Mu Heer, laat uw kracht zien di dalam kehidupan mereka. in hun leven. Oh, haleluya. Halleluja. Kami percaya Wij geloven tidak ada perkara yang mustahil bagi dat Tuhan. alle dingen mogelijk zijn bij u, Heer. Terima kasih Tuhan Yesus. Wij danken Terima u. kasih Bapa. Wij danken u, Kami juga Vader. berdoa buat anak-anakmu yang berulang tahun Zo bidden wij ook voor de kinderen die jarig zijn geweest. sepanjang minggu ini. Ook deze afgelopen Oh week. Tuhan Yesus, Heer, berkati. zegen Dengan hen. berkat Abraham, berkat Ishak, berkat De Israel. zegen van Abraham, van Isaac, van Israël. Dalam nama Tuhan Yesus In Kristus. de naam van onze Heer Jezus Christus. Begitu juga buat keluarga-keluarga anak-anak Tuhan Ook voor de gezinnen. yang mengalami campur tangan Tuhan. Ook dat zij bemoeienis van Sehingga u mogen mereka ervaren. boleh ada sampai saat ini. En dat ze nog steeds als gezinnen mogen zijn. op dit Tuhan moment. berkati. Zegen hen. Dalam nama Tuhan Yesus In de Kristus. naam van onze Heer Jezus Christus. Terima kasih Tuhan Yesus. Wij danken u. Engkau sungguh baik, U bent werkelijk goed. amat baik Zeer di goed dalam kehidupan ini. voor ons Kami juga leven. berdoa buat setiap gereja-gereja Tuhan. Wij willen ook bidden voor elke kerk. Hamba-hamba Tuhan. Wij willen ook bidden voor alle Di mana dienaren. saja mereka Waar berada. zij ook mogen zijn. Tuhan, biarlah kuasa-Mu senantiasa menyertai kehidupan Heer, laat kami. uw kracht steeds met ons allen zijn. Di tengah-tengah dunia yang tidak pasti. Te midden van een onzekere wereld. Biarlah kami boleh menaruh iman dan pengharapan kami hanya kepada En Tuhan. dat wij onze hoop en ons vertrouwen in u Karena mogen stellen. hanya di dalam Tuhan Want alleen in u, Heer, ada kepastian. is er zekerheid voor Terima ons. kasih Tuhan Yesus. Wij danken u, Heer. Terima Jezus. kasih. Wij danken u. Saudaraku, sekarang waktunya. Broeders en zusters, nu is de tijd. Terimalah berkat dari Allah Bapa. Ontvang de zegen van de Hemelse Cinta kasih Vader. daripada Tuhan Yesus En in de Kristus. liefde van onze Heer Jezus Dan Christus. persekutuan Allah Roh Kudus Gemeenschap door zijn Heilige Geest. menyertai hidup saudara dan Die is saya. met u en mijn leven. Mulai hari ini, Vanaf deze dag, besok, morgen, bahkan sampai tot Maranatha, Tuhan Maranatha. Yesus datang De kembali. Heere Jezus terug. Dalam nama Tuhan Yesus In de Kristus. naam van onze Heere Jezus Kami sudah Christus berdoa sambil hebben wij mengucap syukur. gebeden met dankzegging. Haleluya. Halleluja. Amin, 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 amin. Amin. Tuhan Amin. Yesus memberkati kita De semua. Heere Jezus zegen ons allen.